Uit onderzoek die blijken dat de brand ontstaan is in een losse gaskachel die het ook wel op campings gebruikt wordt. Het is de schuld van de mijwerker uit Drachten, zei justitie. Het is natuurlijk een heel tragisch ongeval, laat dat duidelijk zijn. Er is geen opzet in het spel. Maar wij zeggen dat als je zo'n kachel, die niet deugt, want dat is het verwijt, die kachel die deugt niet. Als je die in een kledingwinkel zet, met uiteraard kleding die heel makkelijk vlam zou kunnen vatten, ja, dan ben je zo onvoorzichtig dat uiteindelijk ook aan die onvoorzichtigheid de brand is te wijten en het overlijden van het slachtoffer. Nevens de advocaat van de vertochte is het nog maar de vraag of de bron onder Drachtster verbieden worden kan. Hij is weer van plan om de gaskraan dicht te draaien. Op dat moment komt er een grote steekvlam. Dat rooi direct de wond rekken. En die steekvlam wie zodanig heeg dat het vooral eerst het plafond in bron rekken is dat rol. Laat ik het zo maar zeggen. De gaskachel wie in een winkel deel zet om personeelsleden het koud hienen. De centrale verwarming wie namelijk stikken, nevens de vertochte. De Drachtster moet op 16 september voorkomen. Nou, hij is behoorlijk schrokken. Hij was sowieso al toen destijds met de bron en ik tijdens het verhoor al behoorlijk oordien. Terwijl het feit dat er natuurlijk iemand bij omkomen weer, dat had een psychisch protte dien, daar had er echt een behoorlijke tijd mee onderom. Ik heb in detail daarna net over herkennen, want ik ben quasi gezamenlijk de zaak voorbereiden voor de zitting. Maar ik ga er zeker van uit dat hij er behoorlijk van schrokken is en daarvan ik wel van slag is. Het onderzoek worden 8 mannen om de kachel wereldwijd onderzocht is en verskaat het een jet binnen. Het is een zaak met een geweldige impact. In de eerste plaats voor de nabestaanden van het dodelijke slachtoffer. Een 24-jarige jongen die door verstikking om het leven is gekomen. Dat is vreselijk. Maar natuurlijk ook mensen die daar hun winkel hadden. Mensen die daar woonden. Die hebben het letterlijk allemaal in vlammen zien opgaan. Dat is hartstikke vreselijk. En dat betekent dat we heel goed moeten uitzoeken. Dat doen we altijd, maar ook zeker nu. Wat is er precies gebeurd?